Dit programma werd mij mogelijk maken door Showheimer, mijn het fietsspecialist en van Smaak. Ja, hij zei dat het geen spul is. Oh ja, ja. Tijgersperma, dat staat ook net op de dopenlijst. Hoe staat dat? En je gaat terug fietsen. Jongen, Remco! Remco, stop je! Remco, stop je! De klap is zijn zenuwstelsel ontast. Zit er net of dat ooit weer goed komt. Het kind kan de tijd hem redden. In Amerika ben ze al vrij vier met gentherapie. En dat externe genetjes maar het lichaam weer opnieuw opbouwen. Remco had Faust een kopje van me opzocht. Wist je dat hij een stiekeme vriendin hier? Is die altijd niet een witte jurk bij de finish, ja? Ik denk dat er ook een soort steun aan die haak in. Die is toch een beetje zijn grote fietsbroer. Toch? Ik zat juist alleen maar de Haam Koer doen haar. Die internist bij ons, werkt door hier, die man van het symposium in Boston. En die werkt allemaal proefpersonen daar. En vertelde hij zich een hartstikke soort belang bij een jongen van 14. Die het eigenlijk nooit ziek was had. Het zou mooi wezen. Moment. Hoe moeten we dat ooit betalen? Maar het is me net te vol om dat Jilt bekrootje. En we kunnen die mensen wel helpen, maar dat Jilt dat toch zelf regelen, je motorsieger. Dat is een profcontract, hè? Ik denk het net als een één keer een ton op de bank is, hoor. En misschien kijk ik maar zo'n contract makkelijk Jilt bij de bank. Ja, ik vind het hartstikke lief dat ze met die jongen begaan is, ja? Maar dat hoeft echt net voor dat Jilt te zorgen. Ach, mem, als ik dat nog gewoon twijfel. Ja, maar lieve schat, ze hier is nog net en we hebben het nog verloren. Moest eerst maar eens praat worden. Ja, mem. Doeg. Oh. Hey. Ik zoek de trein. Ik bleef het net. Tje. En wat moet ik er mooi? Dat is ontinken. Maar was nog meer dan? We kunnen elkaar toch net helpen. Dus zolang Sto nog koersen Maar we kunnen toch gewoon zo lang al praten Nee, dat we praten niks al. Het is simmer. Doof wilst fietsen, ik wil vrij wezen. Ik is volhouden. En als ik win en prof ben dan?
niks dingen. Huh? Oké? Ja, een eindje rijden. Nou, is ik het maar in een auto biatje. Er is wel iets bij, jongen. Sukkel. Het piekjes op liep me niet waar, zei je. Dat staat ze claimst. Nou, er valt net vol om mee te claimen. Nee? Ja, gewoon, het wordt niks. Ah, is prima toch? En dan moest die hond naar Sabine fan, jongen. De voorste wist, hè? Zit ze met zijn witte traumajurk, naast die op het gemeentehuis. En dan komt ze er nooit weer van huis hier. Heb je hem spullen aan of zo? Het wie gewoon het echt een match is, maar. Hè? En dat jongetje, ben je daar nou ook van al? Van al? Ja, ik bedoel vanzelfs dat hij heel erg verantwoordelijk is. Ik heb gevoel dat ze bij de jongen... Paulus, dat wie echt. Echt? Hoezo echt? Ja, ik ben verantwoordelijk voor dit jonkje. Hoezo? Dat wist het. Ik zie hij wel, jongen. Kijk eens zien. Dan zeg het maar, dan zeg je, hey, wat is er aan de hand, jongen? Hey. Ja, maar rijden weet het ik net. Wat? Janine weet het. Ik denk dat ze in het ziekenhuis net goed naar zijn bloedje moet gaan. En zelfs weet hij er ook niks meer van. Fausto, wat? Hij heeft pillen. Doop. Ja, doe je het mis. Vol gaat bij die BM op. En hoe is het erbij? Wie een mijn pil. Wat? En die juist het ons aan ben. Fausto, wat is dat voor een achterlijke kloot? Maar hij hield ze samen in de hand. Hoezo samen? Ja. Wacht eens hier, wacht eens. Vertel ze mij nou. Dat is toch dopest? Hé? En die doop die juist toen echt nog aan een jonkje van 14. Hij ziet dat is net alleen nog een achterlijke domme kloot. Dat is een crimineel. Jongen, hij is een psychopaat. Wat is dat zelfs, ja? Hoe zou maar vanzelf, jongen? Oké, ik hier voorzichtig geweest, man. Ja! Jij giet hem nooit zelf litten, man. Nee, inderdaad. Maar ik ga straks wat nederig in de koers, ja? Mat! Ik mat! Jeppe verslaan, ken het ons! Dus toen enge minne fans is. Vergiftig net alleen als zo'n jonkje. Nee, vergiftig hem echt zelfs. Gewoon gauw nog verder. Maar je doop dom achter zo'n profcontract onder je aan. Nou zie je, ik heb echt ontzettend veel respect voor die jongen. Weet je wat ik hoop? Dat ze die op die 1 bij AVTV direct op masker en er direct maar uitflikkeren. Hé? Best ik nog een maat naar je rek. Wist hoe lang ik voor dit fiets sta? Ach, jongen, het is vol ingewikkelder. Dan wist al lang net wat er al nog meer onderhand. Ingewikkeld, oh jongen, het is al zo complex. Het leven is zo moeilijk, jongen. Wie is wat? Yeah. Alsjeblieft. Hé, jongen. Alsjeblieft. Denk er even Heel aan. praten. Succes ermee. Succes met de lim. Maar ze leggen een lim van al je jonkjes kapot, jongen. Hé, Zieken, ik zul je één ding beloven, hè? Ik ga nooit meer 1 trap voor die, jongen. Disco. Fausto. Loser. We keep holding on. Even if we lost our way home, we keep holding on. But all I know is we won't make it through. Dit programma wordt mij mogelijk maken door Showheimer, mijn fietsspecialist en van Smaak.